Mensen, we gaan opstellen op kop geplaatst. De hengst Jimte 533. Dan Jorke 532. Vervolgens Kees 531. Daarnaast Kanne 534. Hielke 530. Hiltwin 528. En Hilbert 529. De laatste rubriek voor de kampioenskeuringen. Hele volle rubriek weer. En op kop geplaatst in deze rubriek Jimte 533. Een hengst die vandaag zijn laatste optreden heeft hier. Omdat hij volgende week naar zijn nieuwe eigenaar over de plas gaat. Een royaal ontwikkelde hengst, lang gelijnd met een lange hals. Droog beenwerk. Een hengst die opvallend goed stapt met veel lichaamsgebruik. Voorbeenstand die zou correcter mogen. De draf is makkelijk met veel tact. Jimte 533 op kop geplaatst. En een hele mooie tweede plaats voor Jorke 532. Een moderne hengst met een mooie belijning, lange hals, sterke bovenlijn, goede kruisligging. In stap sluit hij goed aan. In draf, ja, dan mag hij iets meer gedragenheid tonen. Jorke 532. En voor de kampioenskeuring nodigen we graag de eerste 2 paarden uit. En dat zijn Jimte en Jorke. Mooi, bedankt Sabine. Dames en heren, de eerronde op kop geplaatst. Jimte 533. Jorke 532. Kees 531. Kanne 534. Hielke 530. Hou vast, hè. Ja, Melle is wel mans. Hiltwin 528. En Hilbert 529. Ja.